Filmke 16. Verlietingswurden. Ynlieding. In het Friesk worden de uitgangen ke, je en tsje gebruikt om verlietingswurden te vormen. Uitlis en voorbeelden ke. Ke wordt gebruikt als het grond wordt op een lood of op B, F, P, M, R of S uitgiet. Voorbeelden: kaai, kaaike, web, webke, suikerpof, suikerpofke, blom, blomke. Denk erom gewoon lange klanken kunnen verkwartje. Uitlis en voorbeelden je. Je wordt skreeuwen als het groen wordt, eindigt op ch, ge, k of eng, enk. Voorbeelden: brege, brechtje, ploeg, ploegje, ring, rinkje, klok, klokje. Uitlis en voorbeelden tje. Tje wordt skreeuwen als een woord eindigt op l, n, d of t. Voorbeelden: leppel, leppeltje, wut, wutje, balkon, balkontje, kat, katje. Oefenje. Skriuw van nijkomende woorden het verlietingswoord op. Veer, toffel, paard, kou, praktiek, bijen, kaam, zege. Zet nou eventueel het filmpje op pauze. De antwoorden: veer, fjärke, toffel, toffeltje, paard, paardje, kou, koken, praktiek, praktiekje, bijen, bentje, kaam, kamke, zege, zeegje.